inhoud. Ik ben 2 jaar geleden gestart met Reframed, direct na de studie toegepaste psychologie. Tijdens de studie, psychologie, zoals jullie weten, is het probleemgericht. Dus vaak juist vanuit het probleem van organisaties, vanuit het probleem van personen. Dus mensen zitten niet lekker in hun vel, een organisatie functioneert niet zoals het hoort. En daar gaat dan een psycholoog bij helpen. Dat is eerst het idee. En ik had daar heel erg moeite mee. En toen dacht ik van, nou, kan dat anders? En toen kwam ik zelf in aanraking met de positieve psychologie. Daar is ook wel veel meer over te vinden op onze Facebookpagina, op onze website. Maar die gaat er vanuit van, wat hebben mensen nou nodig om gelukkig te zijn? En wanneer zijn mensen in hun kracht? En wanneer zijn ze op een plek waar ze het beste kunnen zijn? Juist talentgericht. Ja, daar waar ze goed in zijn. En net als in organisaties, wanneer zijn organisaties op hun best? En vanuit dat idee ben ik naar de Kamer van Koophandel gegaan. Daar is dit bedrijf uit voortgekomen. Nou ja, en ook in lijn met wat wij vandaag gaan behandelen, zo zijn Tess en ik met elkaar in aanraking gekomen. We hadden elkaar nog nooit zien trainen en wij hadden elkaar nog nooit zien coachen. Maar vanuit onze gedeelde waarden en het thema wat we straks zullen aanstippen, hebben wij elkaar gevonden. En kunnen we het elke dag heel goed met elkaar vinden en zijn we elke dag bezig met het verhogen van het nationaal werkgeluk. Ja. Door? Ja. Goed. Jullie weten wie wij zijn. Nu zijn we eigenlijk heel benieuwd. We willen eigenlijk eerst beginnen met wie er zo meteen in de zaal zitten, of wat jullie situatie is. Daarvoor hebben we een aantal stellingen op een rij gezet. Maar we willen eerst even vragen naar wat jullie associaties zijn met het op zoek zijn naar nieuw werk. Wat denk je daarbij? Wat voel je daarbij? Roep maar. Even de zaal. Dan kan ik eventueel mijn microfoon... Opgave. Een opgave, zegt u. Ja. Alles behalve leuk. Alles behalve leuk. Een opgave. Lastig worden. Het kost energie. Kost energie. Frustrerend. Veel onzekerheid. Kun je dat nog een beetje uitleggen? Ja, dus het brengt veel onzekerheden met zich mee, omdat je ook continu de beste versie van jezelf moet laten zien. En dat misschien soms wel niet zo voelt, als ik het zo hoor. Zijn er nog andere dingen? Wat voor associaties jullie hebben? Niet goed weten wat je wil. Dus lukraak, solliciteren. Ja. Ja. Kwetsbaar. Uitdaging. Oké. Hoezo niet? En wat je dan allemaal tegenkomt. Zo ervaar je het zelf. Ja. Kwetsbaar zijn. Kwetsbaar en de zoektocht is ook spannend is in de zin van wat motiveert me. Dus er zit ook een ontdekkingstocht in, zeg maar. Ja. Sorry? Een drive. Om te vinden en te pakken wat je leuk vindt. Stimulans, zeg maar. Om ijverig op zoek te gaan. Oké. Herkennen anderen zich daarin? De dingen die er gezegd wordt? Ik zie enerzijds wel. Dat gaan we straks doen, goed? Ja. Ja. Ja, zullen we doen? Prima. Ja. We hebben een aantal stellingen voor jullie om ook reframen zoekt op naar werk. In de zin van het kan ook een positieve kant op. Ja, daar beginnen we dan eerst mee. Ja. Onze definitie van reframen, want ons bedrijf heet Reframed. Hoe kan je daar nou voor zorgen? Nou, ga reframen en maak van een bestaande situatie, geef daar een positieve betekenis aan. Dus je bent werkzoekende. Hoe kan je nou van die tijd een mooie zoektocht maken en een waardevolle zoektocht? En hoe kan je zorgen dat je uitvindt waarin je je onderscheidt? En hoe kan je in contact komen met mensen en hoe kan je juist jezelf ontdekken? Dus juist hoe kan je daar dan juist een leuke tijd van maken? Nou, daar willen we graag... Ja, precies. Dus wat bewegen organisaties en wat beweegt jou en
hoe sluit dat wel aan of hoe sluit dat niet aan. Dus in die zin een waardevolle zoektocht om ook te onderzoeken van wat wil ik nou echt, wat ik ook terug hoor uit de zaal. Dus dat je zelf voor jezelf richting kan creëren. Wat zijn elementen aan een cultuur van een organisatie wat bij me zou passen en wat juist helemaal niet. En zo kan je dus achterkomen van wat wil je nou eigenlijk. Ja. Ja. Oké. Maak er een waardevolle zoektocht van. Goed, we willen vragen of jullie je hand in de lucht willen steken op het moment dat een stelling voor je van toepassing is. En de eerste is, ik ben op zoek naar werk. Nou, dat is de hele zaal, een beetje voor de hand liggend, maar we willen er even mee beginnen. Even een opwarmertje. In het zoeken naar werk maak ik onder andere gebruik van vacature-websites. Alle handen gaan omhoog bijna. Ja. Twijfelende handen. Oké? Ik doe altijd zo goed mogelijk mijn best om aan te sluiten bij de vacatureomschrijving. Ook weer bijna alle handen. Veel. Dank jullie wel. Oké. Ik heb al meer dan 10 sollicitatiebrieven de deur uit gedaan. Oké, ik word er iets minder. 20. Alles bij elkaar, ja. 30. 40. 50. Ja, daar word, je wel, in de lucht, ja. daar word je wel moedeloos van. Ja. Goed, we gaan gauw verder. De laatste stelling. Ik wil werk vinden waar ik echt gelukkig van word. Allemaal! Altijd een goede plek. Mooi. Leuk, goed dat jullie er zijn. Oké, we zijn net geinig bij, nou ja, hoe kan je dat nou reframen? Hoe kan je nou van je werkzoekende proces een waardevolle zoektocht maken? Nou willen we jullie eerst een filmpje laten zien. Het is Engels. We zullen straks, als je het helemaal kan volgen, nog bij nog steeds eens wat kijken. Horen we weer details waar we weer wat aan kunnen hebben. Maar het gaat om de essentie van het filmpje. We zullen straks een samenvatting ervan geven. Ja, ook voor mensen die het Engels dus even lastig vinden, geen probleem, lichten we het zo even toe. Kan iedereen het horen? Leaders and organizations in the world, whether it's Apple or Martin Luther King or the Wright brothers, they think, act, and communicate in the exact same way, and it's the complete opposite to everyone else. All I did was codify it. And it's probably the world's simplest idea. I call it the golden circle. Let op. Why, how, what? This little idea explains why some organizations and some leaders are able to inspire where others aren't. Let me define the terms really quickly. Every single person, every single organization on the planet knows what they do 100%. Some know how they do it, whether you call it your differentiating value proposition or your proprietary process or your USP. But very, very few people or organizations know why they do what they do. And by why, I don't mean to make a profit. That's a result. It's always a result. By why, I mean what's your purpose? What's your cause? What's your belief? Why does your organization exist? Why do you get out of bed in the morning? And why should anyone care? Well, as a result, the way we think, the way we act, the way we communicate is from the outside in. It's obvious. We go from the clearest thing to the fuzziest thing. But the inspired leaders and the inspired organizations, regardless of their size, regardless of their industry, all think, act, and communicate from the inside out. Let me give you an example. I use Apple because they're easy to understand and everybody gets it. If Apple were like everyone else, a marketing message from them might sound like this. We make great computers. They're beautifully designed, simple to use, and user-friendly. Want to buy one? Meh. And that's how most of us communicate. That's how most marketing is done, that's how most sales is done, and that's how most of us communicate interpersonally. We say what we do, we say how we're different or how we're better, and we expect some sort of behavior, a purchase, a vote, something like that. Here's our new law firm. We have the best lawyers with the biggest clients. We have, we always perform for our clients, do business with us. Here's our new car. It gets great gas mileage. It has, leather seats. Buy our car. But it's uninspiring. Here's how Apple actually communicates. Everything we do, we believe in challenging the status quo. We believe in thinking differently. The way we challenge the status quo is by making our products beautifully designed, simple to use, and user-friendly. We just happen to make great computers. Want to buy one?
Totally different, right? You're ready to buy a computer from me. All I did was reverse the order of the information. What it proves to us is that people don't buy what you do, people buy why you do it. People don't buy what you do, they buy why you do it. This explains why every single person in this room is perfectly comfortable buying a computer from Apple. But we're also perfectly comfortable buying an MP3 player from Apple, or a phone from Apple, or a DVR from Apple. But as I said before, Apple's just a computer company. There's nothing that distinguishes them structurally from any of their competitors. Their competitors are all equally qualified to make all of these products. In fact, they tried. A few years ago, Gateway came out with flat-screen TVs. They're eminently qualified to make flat-screen TVs. They've been making flat-screen monitors for years. Nobody bought one. Dell came out with MP3 players and PDAs. And they make great quality products, and they can make perfectly well-designed products, and nobody bought one. In fact, talking about it now, we can't even imagine buying an MP3 player from Dell. Why would you buy an MP3 player from a computer company? But we do it every day. People don't buy what you do, they buy why you do it. The goal is not to do business with everybody who needs what you have. The goal is to do business with people who believe what you believe. Here's the best part. None of what I'm telling you is my opinion. It's all grounded in the tenets of biology, not psychology, biology. If you look at a cross-section of the human brain, looking from the top down, what you see is the human brain is actually broken into three major components that correlate perfectly with the golden circle. Our newest brain, our Homo sapien brain, our neocortex, corresponds with the what level. The neocortex is responsible for all of our rational and analytical thought and language. The middle two sections make up our limbic brains, and our limbic brains are responsible for all of our feelings, like trust and loyalty. It's also responsible for all human behavior, all decision-making, and it has no capacity for language. In other words, when we communicate from the outside in, yes, people can understand vast amounts of complicated information like features and benefits and facts and figures. It just doesn't drive behavior. When we communicate from the inside out, we're talking directly to the part of the brain that controls behavior, and then we allow people to rationalize it with the tangible things we say and do. This is where gut decisions come from. You know, sometimes you can give somebody all the facts and your figures, and they say, I know what all the facts and details say, but it just doesn't feel right. Why would we use that verb? It doesn't feel right. Because the part of the brain that controls decision-making doesn't control language. And the best we can muster up is, I don't know, it just doesn't feel right. Or sometimes you say you're leading with your heart, or you're leading with your soul. Well, I hate to break it to you, those aren't other body parts controlling your behavior. It's all happening here in your limbic brain. The part of the brain that controls decision-making and not language. Oké. Best wel veel informatie. Wat hebben jullie gezien? Wat merkten jullie op? Even laten lopen. Ze moeten in je geloven, denk ik. Ze moeten in je geloven. Niet het product, maar ze moeten je gunnen wat je maakt. Daardoor zijn er bepaalde bedrijven die een goede uitstraling hebben. Dus je kunt ook zo even knallen, zoals Samsung denk ik nu met allerlei apparaten die in de fik gaan en heb je ineens een flinke uitslag. Maar het moet ons gegund worden om ergens aan verder te gaan, maar de werkgever moet ook gegund worden dat de mensen bereid zijn om te werken. Oké, dankjewel. Nog meer? Voelen is geen competentie. Je gelukkig in je werk zit dus in je gevoel niet in je kant. Dankjewel. Ja, mooi. Nog meer? Ja, niet achterin. Ik denk dat er bij het solliciteren nou heel erg van belang is dat je dus niet de vacature tekst ziet en dan naar binnen gaat van maar waarom wil ik dat werk doen? Want het is hetzelfde als dat je dan op gesprek bent en je denkt, nou ja, het is een soort werk wat ik wil gaan doen, het salaris past erbij, maar toch voelde het niet goed. Dus ik weet niet waarom ik daar aan de slag wil. En ik denk dat je bedoelt dat dat heel belangrijk is dat je daar een duidelijk beeld van hebt. Duurzaam. Motiverend. Oké. Mooi. Wie kende dit filmpje? 2? Oké. Bedankt. De conclusie wat ons betreft is ook, net zoals wat jullie zeggen, wat is het nou wat je drijft? Wat is het nou wat je belangrijk vindt in je werk?
En op het moment dat je dat voor jezelf scherp hebt, op het moment dat je dat voor jezelf heel helder kunt communiceren, dan spreek je rechtstreeks tot het limbische brein. En dat is het stuk brein wat keuzes maken, zeg maar, beslissingen, onze gut feeling, zeg maar, op wordt gebaseerd. Dat is wat ons raakt. En het maakt dus niet uit wat we precies allemaal kunnen, wat je zegt, competenties, wat we allemaal voor specificaties, diploma's en dergelijke op ons cv hebben gezet, maar wel waarom wil je werken voor die organisatie, maar waar wil je maatschappelijk een bijdrage aan leveren, wat is dat nou wat jou drijft, zingeving in je werk. Wat we veel zien bij de mensen die ook bij ons in trainingen komen, heel veel mensen die communiceren ook vanaf het what-niveau en ze zoeken ook vanaf het what-niveau. Daarom stellen we ook de vraag van de vacaturebakken. We zijn allemaal zo wanhopig op zoek naar die baan, dat we allemaal vacatures gaan opzoeken en onszelf aan gaan passen, zodat we die baan krijgen. Terwijl wij denken, als je het dan omdraait, dan kan je trots zijn op jezelf. In de zin van, ik sta ergens voor, ik geloof ergens in. En dat bedrijf moet in die zin mij graag willen. Dus je draait het om. En op zo'n moment, als je dat voor jezelf helder hebt, zit je ook heel anders in sollicitatiegesprekken. Dan schrijf je ook hele andere brieven en kom je in contact met hele andere mensen die ook bij jou passen. En zodat de teleurstelling minder vaak voorkomen. Ik ben 4 maanden op zoek geweest naar werk, maar ik had mijn why wel heel helder meegekregen vanuit het loopbaancoaching dat dat heel belangrijk was. En tijdens mijn zoektocht naar werk ben ik alleen maar heel bevlogen bezig geweest en in contact getreden. Ik had nog niet echt een heel duidelijk beeld van wat de arbeidsmarkt allemaal te bieden had. Dus continu in gesprek geweest met mensen die ongeveer in lijn lagen met mijn why. Waar dus energie vrijkomt, omdat je spreekt over dat wat jou drijft en waar organisaties handen en voeten aan geven. En ene organisatie doet dat heel passend bij mij en een andere organisatie totaal niet. Maar wat is dat dan wat wel en niet past? Dus het geeft energie. Ik snap ook de futloosheid die gepaard gaat met het op zoek gaan naar werk. Ik snap dat het heel lastig is. Natuurlijk zijn er momenten geweest dat ik op mijn bank zat en dacht, hoe kom ik in contact? Maar dat zijn dingen, dat zijn competenties en vaardigheden die volgen uit wat is dat wat drijft. Oké, met andere woorden, conclusie. Je bent dus echt overtuigder tijdens je zoektocht. Je communiceert veel krachtiger als je spreekt vanuit je why. En daar willen wij jullie toe uitnodigen. Maar wat is dat dan? Als je spreekt vanuit je why, dan is het ook wel profileren. En profileren is volgens Van Dalen bestaat uit 2 elementen. Dat is ten eerste een eigen karakter en ten tweede vertonen. Dus hetzelfde als wat ik net zei. We vertonen vaak eerst en gaan dan kijken van hoe past mijn karakter erbij. Maar wij werken andersom en we gaan eerst kijken wat is jouw karakter, wat drijft jou, waar sta jij voor. En als je dat helder hebt, en je hebt dat in een goede pitch en je hebt dat in heldere woorden die je ook naar buiten kan brengen, dan kan je ze ook daadwerkelijk naar buiten brengen. En je komt daar veel meer energie van vrij, want daar zit je intrinsieke motivatie. Ja, dus zo bijvoorbeeld Arjen van Leeuwen, ik weet niet of jullie er net bij waren, over effectief gebruik maken van LinkedIn. Wij hebben ook heel veel samenwerking met Arjen, dus we bemoedigen absoluut zijn werk. Maar het gaat wel om hoe vul je je LinkedIn profiel? Waar sta je voor? Hoe treed je op die manier in contact? En dan heb je het over vertonen. Hoe maak je dat zichtbaar? En dan moet je dus eerst weten van wat bevat mijn eigen karakter dan? Wat moet ik dus vertonen? Ja, dat is mijn why. Oftewel, je kunt je dus pas goed profileren als je een goed beeld hebt geschetst van jezelf. Nou, onze strekking van ons verhaal is: stop met lukraak solliciteren. Ga in contact, maar voornamelijk begin bij onderzoeken wat jou drijft, wat jouw why is, wat je belangrijk vindt, wat jouw waarden zijn. Wat we bijvoorbeeld ook heel vaak zien, op dat mensen bijvoorbeeld hun waarden niet centraal hebben gesteld. Wij zeggen altijd tegen onze klanten van neem 5 waarden en gebruik dat als een soort filter om te kijken naar een organisatie of een organisatiecultuur. Stellen zij die ook centraal in een organisatie? Op het moment dat je op je waardeniveau in conflict bent, ben je dus dagelijks in strijd met jezelf. Dat motiveert niet. En op dat niveau kun je ook heel goed contact maken met het bedrijf. Hoe jullie werken, wat jullie verstaan, wat jullie belangrijk vinden, dat vind ik ook. Namelijk daar en daarom. Dus wat wij jullie willen adviseren is, spoor je why op. Onderzoek dat. Daar heb je niet 1, 2, 3 antwoorden op. Maar neem daar de tijd voor. Sta daar eens even bij stil en hou op lukraak te solliciteren. Formuleer deze why heel helder. Zodat je daar ook goed stevig vanuit kunt communiceren. Heel belangrijk, want op het moment dat je aan het netwerken bent,
is het net alsof dat je bij de bakker staat op een drukke zaterdagmiddag. Als die bakker op dat moment, eindelijk ben je dan aan de beurt. De bakker vraagt wat mag het zijn meneer of mevrouw. Jij weet op dat moment niet wat je wilt zeggen, wat je van hem wil kopen. Dan heeft dat gevolgen, heeft de bakker ook zoiets van, weet je, anders sluit je even achter in de rij. Dan kan ik eerst iemand anders helpen. Tijdens de zoektocht naar werk is het dus heel belangrijk dat je een sterk verhaal hebt. En dus vanuit je why ook vooral. Neem dat als uitgangspunt, dat is wat we jullie mee willen geven tijdens het half uurtje wat we hebben. En jullie kunnen daar natuurlijk zelf mee in de slag, maar wij hebben daar ook een training voor. Profileren heet het. We helpen heel veel werkzoekenden ook daarin, ook werknemers die ook niet meer zo gelukkig zijn in hun werk, maar ook zeker werkzoekenden. En daarin kan je in 4 uur tijd gaan we aan de slag en gaan we elkaar bevragen op dit thema. Het is een training die ook wel veel energie kost in die zin, maar de diepte in. We gaan echt de diepte in en kijken van wat is nou jouw why en waar doe je het voor, waar ligt jouw hart. En als gevolg daarop kan je dus voor jezelf jouw why formuleren en deze ook gebruiken in je LinkedIn en in je sollicitatiebrieven en de communicatie naar buiten. Dus dat is het eerste stapje. Wat is nou dat stukje van jouw karakter? En die gaan we in de training bij langs. En vandaag hebben we ook voor jullie een aanbieding daarvoor van €120 nu voor €100. En aangezien er best wel veel animo is, zijn wij natuurlijk in ons pand aan de Nieuwe Emmerstraat beperkt ruimte hebben. Want we hebben al 100 man in de zaal vandaag en morgen. Hebben we gezegd van de eerste 10 mensen die vandaag een mailtje sturen dat ze graag deel willen nemen op de Facebookpagina, even liken. Die hebben als eerste recht om op 20 oktober, dat is volgende week donderdag, de training te volgen. En de volgende training staat eind november weer gepland. Ja. We hebben de prijs laagdrempelig gemaakt, omdat we weten ook tijdens de zoektocht werk is het misschien ook niet erg toegankelijk om er overal voor te betalen. Maar geloof me, in onze branche zijn we absoluut de deur. We hebben niet een heel erg commercieel belang. Wij worden hier niet rijk van, maar dit is wel wat ons drijft, waar wij heel blij van worden. En daarom willen we graag jullie dit aanbieden. Dus denk erover na. We zijn heel benieuwd. Een volgende datum voor de volgende training, dus pas eind november. Op het moment dat je hoge nood hebt, zou ik zeggen, wees er echt bij. En het event staat ook op Facebook. We hebben op 20 oktober een evenement aangemaakt. Dus wil je meer informatie over de training, dan kan je op onze Facebookpagina er wat meer over lezen. Goed, we hebben een Dat over de training. vraag. Nog één keer die hand omhoog, Nog één keer of die niet? handen omhoog. Wie gaat zijn why opscoren? Heel goed. Heel veel succes, we hopen jullie te zien en succes op deze dagen. Succes met jullie zoektocht naar werk. Ja. Bedankt voor jullie komst. Voor overige inspiratie, volg ons gewoon op Facebook.